Zullen we even zien hoe het eigenlijk gaat? Je hebt mal. Zullen we dan met die big bro? Wat doet er nou weer? Waar is hij? Wat nou? Wat gebeurde er? Bal kwijt, denk ik. Oh. Kom maar. Oh, maar ja, dat is genoeg. Ja. Van die eigen hintjes, hè? Zo. Die is helemaal plat. Zet ik al iets een stukje dopper in. Dat vind ik net zo lekker. Doe jong. En nou visje kruimboet. Die ik even stikken. Ik heb hem hadden ze echt maar geen. Hey. Dan krijg ik dat dopje er nou net uit, Illy. Er zit een beetje saai dopje in. Oh, ik kan het even doen. Nou, doe dat maar niet. Dat is heel heet. Pas krijg net natuurlijk. Zeg dan. Kijk. Ik pak toch maar een neerrol. Dat past me beter. Maar dus ik krijg wat oorsuur. Oké, dan hebben we toch mis gedaan.